Zaak je eruit, ja? Dat doet het, is klasje hier bezig. Ja! Ik zal het klagen, maar ik ben net helemaal klagen, joh. Vindt hij me goed nog wel? Echt overal. Ja! Wat game ik? Oliebollen en poffertjes. Oeh! Nou! Devil Piven! En hij raakt een vlag. En hij vlag. En wat gaat u het? Ik maak het ik weet het niet. Onderlinge? Wedstrijd? Een onderlinge wedstrijd. De eerste, hè? Ja. Ja, van de week al traind en nou een wedstrijdje. Ja. Heb je zin in? Ja. Mooie outfit aan? A, B, C, D, D, E, V. Dat goed. Ik ken het niet meer. Toch is het ABC, is dat wel? A, B, C, D, E, F, G, A, O, H, I, H, I, L, O, J, K, L, O, L, U, K, L, O, M, N, O, P, U, R, S, T, U, S, U, V, W, W, X, Hey, ST. ST, Zaak Thomas. ST, Zes U, V, W, ST. X, I, S. Z. Dat zijn de letters van het. Alfabet. Nou, haast goed. We rekenen niet haast goed. Alfabet. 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 Dus even de boeten? Ja. Hij is even boeten. Ja. Doei. Doei. Nou ja, zaken dus naar voetbal. Joet, ging ik bij mijn zuske, mij nog een paar vrouwen het nieuwe hoesje maatje. Want ze kennen haast oor. Alles is in principe nou klaar qua klussen. Dus tiert om te poetsen. En Jelke gaat mij Vakke Timmerman en Tjibbe bij ons ombouw bezig. Boetenonlie ook. Nou, dat is schitterend waar, dus dat treffen ze. Opa en Beppe komen op Ildo passen. Yay! Ja! Die komen hier, dus nou ja, kijk, tussendoor mooi voeden, ideaal. Nou is het wel wat. Nou krijg ik een telefoontje dat het voetbal net teruggeeft. Want het had verzen en het is een kunstveld. En het veld is beverzen. Dus dat is wel stom in zaken. Ja, dus dan maken we maar gewoon even je thuisvoetballen. We hebben om jou maar een berichtje stuurt. Dat hij misschien vanmiddag even zaken voetballen wil. Want om jou kan heel goed voetballen. Dat hij nog even met zaken Thomas voetballen wil. Want ja, hij had het nou wel één keer in het hier. Hij wil wel heel graag in een balje. Dus waar weet. Opa en Beppe Binder en Frannes. Hey Frannes. Frannes is rek. Ja. Maar ik is net al in de thuis liggen. Nee, die komt mooi met opa en Beppe en mij natuurlijk. Hé? Hi Franneske. Hey Beb. Hoi, hoi. Zaak je eruit, ja? Was dat nooit weg? Beb, ik heb wel een hart van zaken gekregen leven. Wat vind je van een schaaltje best? Skaaltje. Ja, ik heb het lekker doen. Oeh, nee, onderin slecht op skaaltje. Sorry. Wat mooi zo, hè? zeker. Kijk dan zo. Ah ja, hij is het toch. Nee. Een skaaltje. Oh, wat een dikke Beppe. Oeh, wat een feestzaken. Hier vriend. Wat, hoe goed het? Wat die bolletje. Oh. Wat zei je dat je Beppe? Wat een kabaal, joh. Yay. Top. Ja, mooi Elke. Ja toch? Ja. Ligt aan heel los, hè? Hele uitjes. Oh, ik hanteer ik daarop. God, zo mooi wat. Nou, we zijn natuurlijk goed begonnen met een stukje gebak van Beppe Klaske. Hoe heet het, Rennie? Hoe heet het gebak? Puddingtaart. Puddingtaart van Beppe Klaske. Want je moet een goede bodem hebben, hè? Was dat poetsen zo. Ilse had dus al wat verdeeld. Beppe Rennie en Beppe Klaasje hier in de hoes. Nou, die bent wel weg, joh, maar misschien goed die poetsen kennen. Ilse die kroept zelf in een hoekje. Hoi Ilse. En dat doet dus Klaske hier bezig. Ja. Die doet de badkamer. Shine bright like a diamond. Oh joh, mooi badkamer hier. We staan voor douchen, hè? Ik ben druk aan in de salon. Ik ga het meeste dingen al in het moeilijkste hakken woel hebben. Want ik denk van ja, hè?
Dat kastje moet nog helemaal van binnen en boven. Hierboven. Tje. Zelfs Jara Lin is al druk aan het poetsen. Of best hij aan het opmeidje? Nee. Dat is wel een mooi plakje hier. Zie, dit heb ik ons gemaakt van, daar zit nog even vlekken in. Ja. Dit. Ah, super joh. Die kraan zelf. Ja. En dan maak ik dit keer en daarna van binnen. Wat goed. En dit is de slipkamer van oma Chip en tante Ilse, hè? Ja. En ik ga de doosje maken. Ah, gelukkig lijkt er een matras, hé. En die kast. Die kast. Klasse. Nou, en tante Dertie die is bezig in de slipkamer van Famke. Oh, Famke, ja. Sure. Nou, ik geloof dat ze hier vannacht al even slipt halen heeft. Dus eigenlijk best wel een soort van oer tussen alle rotzooi, hè? Oh, daar komt nog een poetser aan. Hé jongen. Hey. En wat bist toen aan het poetsen zaken? Zaken die pakken alles van u. Oh, du bist, ja, du helst alles op en zo. Ja. Ik zit 5. Oh, wat is er? Ik jij wat, er is wat gebeurd. Chip, hast du een... Ik zou het plakken, maar ik ben net helemaal klaar, Leo. Jawel, ik ben het was plakken woerders, maar... Tje, er zit echt wat een chemische reactie op zijn kont liggen. Wat verdorie. Zullen we misschien... Oh. Wat is het? Papier begint doen, Oh, maar Chip had een patje lim om zichzelf vastelijk maar heen. Mijn William. Middeltje dat alles op. Ja, en dan maak ik een doekje aan, moet je kennen? Ja, dat ken je. Oh, jezus. Hey, joh, ik ga het smoldruk met filmen en kennen, joh. Ik ga het smoldruk met... Ja. Hé, mijn excuuspunt. Ja. Oh, maak het stukje, jong. Nou, hey, succes jongens, hè? Ja. Ik zal lekker even wat aan. Zo. Is het lekker? Ja. Ja? No. Dat brood het naar. Beetje naar pudding. Naar pudding. Vis de pudding echt lekker. Dus wij moeten pudding. Dus wij moeten met pudding maken omdat de pudding taart is. Ah. Dan ga ik weer verder. Doei. 1, 2, 3, 4, 5, 20. Weg is er wie ik kom. Wie door verstappertje met zaken. En ik, dan ga ik zaakje. Ik denk dat die boven zit. Daar. En dan in die kamer waar ik zit, ik ga maken. Jere. Nou ben ik het al weer. Oké. Ik mag nou echt. Tante Daddy, taak je komt. Maar je tante Daddy net zei dat ik je ontverstappen ben. Misschien. Je ziet het niet, want dat verstappetje. Als ik komt, film ik er weg. Hier is mijn kijkt voorbij, want hier is nou beneden. Nee. Vindt hij me goed nog wel? Echt overal? Ja. Nee, maar net, want anders is ze wel vol. Want ze is wel ergens, denk ik. Ze is net naar Boeten gegaan. Nee, ik denk dat ze wel in een huis is. Nee, dit is aan het huis. Het is helemaal, je hast echt overal zacht. Bijna. In alle kerkers. Nou, in de wc nog net. Nee. En nog net in de grond. Nee. En nog net. Allemaal kerkers? Ja. Je slept al zo lang. Als wel overal zacht? Nee. Ja, overal. 3, 4, 5, 30. Oké. Nee. Ja. Oh.
Nee, 20. 20? Oké. Help me. Ik mag even een stapje. Oh nee. Zit mooi af. Vind ik... Doei! Nee, dat vind ik Let's echt. go keeper. Zo, go together. Ja, kom. Ja. Dit is... Together. Zelfs deze, je zal wel. Nou, dan kijk je mooi poetsen. Dat dan wat nuttig. Poetsen in de kelder. Stil wees nou, denk ik. Was jij thuis? Ja. Even een korte pauze. Ik zal even Ildo voeden, die hier zit niet wat. Even zien hoe mijn man gaat. Als je paddenkijkers hoor je net. Nou, dan gaat het vast mis. Ah, jongens. Zeker. Mes. Oh. Maar Ilse zei uit de man, nou hier eten. En de vrouwen daar, even in twee groeps. Was zo gezellig. Bedankt. Ja, ik heb er even nog haar. Zo, sausbroodjes. En bij een sjouwtje het lekkere snert pakken. Voor de man en voor de vrouw. En hier een pannen. Eet de man, eet hier wat. En dan de vrouw, die is zeker nog een keurje. Die heeft een pan snert van Beppe Sjouwtje gekregen. Misschien dat de snert hier al warm is. Hoe vier het zie je binnen? Hallo! Hallo! Oh, zie je middel bij de achterdeur, ja. Dit gaat mooi. Dit gaat mooi. Hallo! Ik zei, zie hoe het met de snert hier gaat, zei ik. Hoe gaat je met de snert, ja? Wist net? Nee. Als je kwastje met de houdt zich met de snert. Lekker, joh. Heerlijk. Maar ik iets aan. Dit is mijn hoes net, maar wie krijg je zo snert? Honger? Als je bij een klaasje bent tot die voor, hè? Lekker stukje cake. Kom maar eens, dan krijg ik dus een ja. Zo. Oh. Er is maar binnen het water, dat is mijn geduld. Dus toen wist het je in de bal en met de vleugel school uit. Ja. Ja, joh. Heel shit dat mijn auto hier ergens is. Waar is hem parkeerd? Die neem je wat? Dan gaan we het met hem op het hier, maar ze gaan denk ik foto in, dan kunnen ze er beter bij. Ja, denk ik ook. Dus het is er met Rolf Jan badje. Ja. Men brengt hem bij Rolf Jan. Ja. En dan helpt men nog even het badskip en dan gaat mijn tante Ilse weer helpen. Ja. Hè? Auto. Oeh, dat is paardeltje, maar misschien zit het er wel naast. Ja. Zo shit. Ja, ze? Ah, ja. Hier zit het naast. Jeppie, jee. Dat is... Oh, huh? Echt net. Oh, Daar naast. Daar nice. Jongen. Ligt hier wel een parkeerplak, hé. We daar nice. Er ligt wel een parkeerplakje hier. Nou, kroep maar in de auto. Ja. Dan gaan we even naar Rolf Jan. De winterzaken. Ja. En Rolf Jan kwam al zien, maar het is heel verschillend. Ja. Dus je ze er ook komen? Ja. Die wie al onderwijs. Hoi. Net je maar zijn. Mag ik kennen? Ja, kom. Ja. Even dat ze doen, kom maar. Daar komen ze al. Rolf Jan, ik ben die aan het vlaggen, ja? Wat kist het al goed, Rolf Jan? Machtig, ja. Vet knap. Ah, goeie. Dus je hem hier niet samen met je voetbal? Nee, omdat ik veel weer komen. Ja, veel die bevel. Ja. Daar zaken die bal wel. Ik Ja. vind het wel leuk als de watje wordt. En mijn zak hier eten. Ja, het is die handelieten. Handelieten. Maar ik zak hier eten, maar gewoon eten. Van die jongen bedoel? Oh. Wat ga je met? Oliebollen en poffertjes. Oeh, nou. Daar wil ik bij wel. Hé, wacht, je auto jongens, hè? Mam, zak je jongen vlaggen? Het begint een misdriem. Heerlijk. Ja, Mam, zak je jongen vlaggen? ja. Mooi watje. Doei. Zeg doei. Was goed. Wie had er een hoor, Rolf Jan en Kevin? Hé, ont Joen dan, denk. Ja. Doei. Nou maat.
Love you. Doei. Hey, bedankt. Hoi. Krees. Ik denk al wat voor. Krees. Heel krees. Ik denk dat dit weer maar. Maar dit wordt maar vet mooi, man. Ja, is juist die hele speakers gesneden. Netjes, jou? Ja, dank je. Als ik hem, dan heb ik wel liever mijn leermeester. Allie van die leermeester. Fuck het helemaal, man. Ja. Alles druk, want installeren chip. Ja. Dat is mooi, hè? Wat vet mooi, man. Druk allemaal het. Je bent al aan het verhuizen, Niels. Ja, man. Ja, dat is je nog net dacht, zeker. Nee, maar dat is niet gaan. Ja, mooi, man. Alles al werd al een beetje op zijn plak gebracht. Ah, leuk, man. Dus je moet eigenlijk gewoon je toe, dus. Eigenlijk de hoog. Dat wist ik echt nog net. Vet leuk. Yay. Zaken naar Rolf Jan. Jelke en Vakker ben nog dwaande maar het hout op het huis. Bij Ilsen die is dus al druk aan het verhuizen. Alles er al aan het inslepen. Bij Soene is het gewoon skimmen uit. Dat we de hele dag bezig zijn. Maar nou ja, ze zijn dus al echt aan het verhuizen. En Opa en Beppe ben ik weer naar huis te gaan. Vet lekkere snet. We gaan een beetje hoe, dus ik kan Jelke en zaken daar morgen nog lekker vernieten. Ik kroep even lekker met de open bank. En lekker chillen. En voeden. Doei!